Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. We zijn hier op de Lemmer in Jachthaven de Punt. De Gaasterland die laat ook kleer en we krijgen wat we hebben willen. Namelijk topspanning in de IFKS A-klasse. Ja, het is zo slim. Ik hoor er jong genieten van. Ik denk wanneer ik heel naar. Het weer dus echt een geweldige strand hier op de Lemmer en overal in Friesland vanzelfs. Wat een mooie combinatie met het scootjesiel. Je zoent er geen genoeg van krijgen. Maar dat geldt voor iemand net en dat is Jacob Huisman. Hij had er nou dit jaar mee op. Want zijn scootje gaat naar de SKS. Hij is de gast dagelijks in het Scootjesjournaal. En verder is er ik Griet Wiersma. Zij komt met een nieuwe cd en ze zal ik een versje van die cd jongen. Klaas Jansma is er ik, die hier als jongen. Maar het draait je zelfs al hier om dat scootjesiel. Ja, maar hier in de Waargoorden dat nog maar eens een keer in de gaten. Nou, de Waargoorden die speel je zelfs de hele week al rol en joet ik. Zie maar naar het wedstrijdverslag. Nog 12 favorieten bij het IF-kerstkampioenschap. Jelle Talsma. Hey, Harry Amsterdam aan boord derde. Even een grote meester die het beetje weet hoe je het ziel in elkaar zit. En de man die aan de lering gaat in het klassement, dat is Delmer Los. Even zien. Ja, daar zit Marije Faber achterop. Ja, het komt wel helemaal klaar met die man. Maar het komt net klaar met de wien. Want die stiert zo wat heks op de start. En de start moet uitgesteld worden. En dat wordt een hele tijd. En de skippers dobberje en zwemmen. Maar wat. Maar dan leidt uw cameraman Vincent Ettermek helemaal klaar. Want dek je de route heen richting het gemaal. En dan een trijenhoekje tonnen bij de diek. En dan een tonne weer bij het strand. En de finish is weer boven bij die cameraman die het shot. Hoe machtig от de start wezen kan van Vierens. Het startschot. En dan is even zien dat ze al hier goed op een rietje lezen. Dat lezen ze. De meesten binderwol. Bin al hier wat in de midden. Jelle Talsmeek. Maar die jongens van Los die komen vissen te let bij de start. Daar hadden ze wel wat gebaren ook en wat praat. Wat zei hij? Met de cilinder aangraven. Jelle Talsma denkt dat de cilinder, dat die er net hingen mat. Maar die mat er wel degelijk hingen natuurlijk, want het is een Olympische baan. Jelle Talsma gaat ree, want de jongens van Los ben ik ree gingen. Maar waar had nou de goede slag kiezen? Nou, dat is wel degelijk Jelle Talsma, want die komt als allereerste bij de bovenste tonnen. Even Sjen, zitten we goed. Met een man voorop. En dan doet er dadelijk de tom omheen. Toen maar de kerst wel draaien. Jelle Talsma is voorlopig de man die het redelijk goed doet. Daarachteraan komt dan Jeroen de Vos en Henk Rechts en Sibo Siesling komen deun om die tonnen. Dat wil zeggen Henk Rechts doet dat. Dat is een hobby van hem, van de beester. Maar hij komt er dan goed tussen. En dan hebben we in de kopgroep van deze midje makken. En in die kopgroep zit echt net de jongens van Los. Die zitten helemaal achterin. De hele vloot leidt haast vooraan. En dan denken ze bij hunzelf, hoe moeten we dit nou oplossen? En dan wordt dus even schoen en wiest en zo. Want het maakt oors verzeld. Want oors wordt de achterstand op Jelle Talsma wel heel groot. Want die leidt lekker voor. Nu had er wel het een en ander te krijgen met die skipper om hem heen verzeld. Zit Jeroen de Vos deun bij hem. Die zit onder hem. Dus het kan geen kweeën. Hij moet er dan toch weer achter komen. En dat verschil ben nog net al te groot. En er zitten Henk Rechts en er zitten Sibo Siesling. Ik nog. Hoe komt dat een beetje? Nou, het komt wel goed met Jelle Talsma. Het geen enkel probleem meer. Want hij kan nou in het hele winserakje weer helemaal uitwinnen. En de oren,
ja, die heeft grote problemen. De jongens van Los die krijgen Elke Dijkstra op het lief. Nou, die komt dan zien aan. Ze hiezen wel een protestvlagje letter, maar waar wil nou protesteren zien Elke Dijkstra, want die degradeert dan toch wel. En dan moet je maar verder weer Sjen. En Sjen in de vierde, hoe Jelle Talsma weer bij de bovenste tonnen eerst is. En hoe Henk Rechts daar weer een hoekje kniepen door om onder Jeroen de Vos uit te komen. Maar hij redt het op. En het is knap van Henk Rechts dat er de laatste dagen zo goed in vorm is. Dat Wolven zelfs ik wil mij wetter onder het skip. En dan krijg je de prachtige situatie dat de jongens van Jester maar even tussen de scootjes trommen. Maar ja, hij had de voorrang. Maar dat komt alweer keurig uit. En de onderwinners die horen even rekening met de Jester Mothers. Hoe zit het dan voorin? Ja, lamslijnen eind. Dan komen ze bij de onderste tonnen. Want de wien die rekt het natuurlijk helemaal fort. En die zakt het in. En dan de wien moet ik net draaien. Maar dan zitten de jongens van Los. Lid u dan maar de hele orenbaan kiezen. Helemaal ellendig van het orenveld. Dus zien hoe dat uitkomt. En ja... Dat komt wel aardig uit, want er komt dan alles het zingende om het tonnen. Var een hulsoort oren. En dat is wel aardig verzeld. Maar ja, hij shot in de vierde wol dat de man die het eerste leidt, dat hij dat ik echt bloed. En de vreugde had van een formidabele oerwinning. Jelle Talsma van Watten. En hij wordt kopper in het klassement. Nou, dan wordt Henk Rechts dus de tweede man. Geen enkel probleem voor de beester. En die komt dus ik aardig heug in het klassement te lonen. Dan wordt Jeroen de Vos treden. Ik heel mooi. En dan krijgen we een aardige situatie op de finish. Ziet een meter, die komt voor Sibo Siesling. Maar ja, hij lei oer stuurboord, moest er een beetje indraaien. Sibo Siesling had lest van Sietemeter. En zo nog een protestoerwagen zien de man. En dan wordt het verschil wel heel iets tussen Jelle Talsma en deze man los. Want dan komen ze heel dicht bij elkaar in het klassement te staan. Want hij wordt uiteindelijk nog achtste. En voor alle duidelijkheid, de cijfers nog op een rietje. Eerste Jelle Talsma, 2 Henk Rechts, 3 Jeroen de Vos, 4 Sietemeter, 5 Sibo Siesling, dan Michiel Kalsbeek, Peter de Koe, 8 Delmelos, 9 Walter de Vries, 10 Elke Dijkstra, 11 Gerard Tadema, dan Henk Keizer, 13 Jacob Huisman, de gast van Joert, 14 Tom Brundel, net zo'n hele beste set voor Tom Joert, 15 Martin Vlasbloem en 16 Siep Meijer. En dan gaan we naar het klassement, wat wel heel belangrijk wordt voor zelfs, maar nog 1 dag te zien. Zit Jelle Talsma on kop met 11,8 punten. Delmelos 2 punten erachter, 13,8. Henk Rechts stiet dan treden met 22. Sibo Siesling daar vlak achter met 22,9. Dan valt er een gatje met Tom Brundel 28. Walter de Vries 30. Sietemeter 34. Jeroen de Vos 38. Peter de Koe 40. Zowel ik Michiel Kalsbeek. Dan Henk Keizer met 46. Siep Meijer 49. Martin Vlasbloem. Jacob Huisman het 50,9. Elke Dijkstra 60. En ik degradatiekandidaat Gerard Tadema op een 16e plek met 60 punten.